Alléluia. Je vous salue tous au nom du Seigneur. Vous êtes dans la maison de votre Père. La raison pour laquelle nous le célébrons comme ça. En dat is de reden waarom wij hem zo vieren. Ça a déjà pris beaucoup de temps. Heeft al veel tijd genomen. À peu près depuis le 29 qu'on a commencé. Vanaf de 29e dat wij zijn begonnen. Tot le 18. Vanaf de 8 tot en met de 18e. Nous avons commencé à parler de ce thème. Dat wij aan het spreken zijn over deze thema. Vous pouvez m'aider de monter un peu ce micro, s'il vous plaît. Notre passage phare, c'est Galates chapitre 5, 7. Onze hoofdthema is. On va les relire et puis on va continuer là où on s'est terminé et je vais faire un petit rappel. Ik zal een kleine samenvatting maken daar waar we gestopt zijn. Vous savez, nous sommes au fin du temps. We zijn in het eindtijd aangekomen. Où on parle plus que même de médias sociaux. Waar we veel spreken over social media. Où on parle des influenceuses et des influenceurs. Dat we spreken over influencers. Et il y a beaucoup de choses qui est en train de nous influencer. Er zijn veel dingen die ons beïnvloeden. Même nous avons vu, bien aimé, il y a eu des influenceurs qui ont influencé des hommes pour chasser les leaders. Er zijn mensen geweest die mensen hebben beïnvloed om On l'a leiders vu te verdrijven. à Tunisie, on l'a vu partout dans les villes, We dans hebben dat tous in ces Tunesië pays. gezien, we hebben dat in heel veel verschillende plekken gezien. Et il y a aussi ceux qui font l'œuvre qu'on appelle, bien aimé, le journalisme. En er zijn ook mensen die journalisten zijn. On appelle, bien aimé, les influenceuses. Wij noemen hun influencers. Et toutes les sociétés du monde. En in alle samenkomsten van de Ils ont wereld. compris que c'est un vent. Ze hebben begrepen dat het een bepaalde Ils wind ont is. commencé à utiliser toutes ces personnes-là pour bien aimer vendre leurs trucs. Ze zijn begonnen hun te gebruiken om hun spullen te verkopen. Mais par rapport à ces thèmes qu'on est en train d'utiliser, Maar te middel van deze thema waar wij over spreken. nous allons bien aimer et ça va influence ni d'aller na kati ya mokili. We hebben gezegd dat er twee soorten invloeden zijn in de wereld. Il y a ce qu'on appelle l'influence négative et Er is een positive. negatieve invloed en een positieve invloed. Il y a deux sortes d'influence. Er zijn twee soorten invloeden. Et aujourd'hui, lorsque je méditais, je vis beaucoup d'histoires. En vandaag toen ik aan het mediteren was, zag ik veel verhalen. Qui m'a fait montrer, il y a même de rois. Die mij hebben laten zien dat er zelfs koningen Qui zijn. ont perdu 10 de ces provinces à cause des influenceurs qui étaient à côté de lui. Door middel van de invloed. Lorsque nous allons lire l'histoire de Rehoboam, l'enfant de Salomon, de kind van Salomon, qui a perdu, bien aimé, qui est resté avec deux tribus die is d'Israël. achtergebleven met 2 stammen van Israël. Il avait perdu le 10. Hij had er 10 verloren. Parce que tout autour de lui, il était, bien aimé, avec des conseillers. Omdat om hem heen hij had adviesmensen. Et ces conseillers-là l'ont donné un mauvais conseil. En deze raadsmannen hadden hem slechte adviezen Tellement qu'ils gegeven. étaient influents tout autour de lui, Omdat ze beïnvloed waren door de mensen om hem heen. il a fini par diriger seulement 2 tribus. En kon hij enkel 2 stammen C'est-à-dire regeren. que dans nos vies, Dat wil zeggen dat in onze ceux qui levens, sont tout autour de nous dat de mensen die om ons heen zijn, sont aussi très importants. erg van belang zijn. C'est pour cela dans la vie, Daarom in het leven. la Bible dit que la mauvaise compagnie De Bijbel zegt de slechte corrompt la bonne samenkomst messe. beïnvloeden de goede C'est-à-dire wandel. lorsque la personne est mal Dus accompagnée, wanneer iemand slecht cette beïnvloed personne is, n'est pas loin de tomber dans un trou. zal diegene niet snel. Tu verras qu'une personne qui est bien éduquée, Je zal zien dat iemand die goed geboren que is, les die enfants goed bien is, aimés ont tout fait pour que son éducation soit vraiment bien aimée, répondant bien aimée dans la société. en dat zijn opvoeding goed is en een Mais lorsqu'il vertegenwoordiging fait de in de gemeenschap. mauvaises rencontres, Maar wanneer hij een slechte lorsqu'il rencontre une mauvaise samenkomst personne heeft, wanneer hij slecht iemand ontmoet et sa vie est calcinée, en dat zijn leven dan vernietigd is. quelqu'un qui ne prenait pas de la drogue, Iemand die geen drugs nam, quelqu'un bien aimé qui n'était pas un coureur des jupons, iemand die niet achter vrouwen parce qu'il aanrende, a les hommes qui sont tout autour de lui omdat de mensen om hem heen, l'ont influencé que c'est une vie normale. hij heeft hem beïnvloed dat het een normale Et levensstijl petit à is. petit, il a commencé à faire aussi, comme on dit que l'appétit vient en mangeant, En beetje bij beetje, zoals ze zeggen, het honger komt et bij la het vie de eten. la personne bien aimée est détruite. En het leven van diegene is verwoest. C'est pour cela il est temps maintenant Daarom is het tijd nu que tout celui qui est appelé enfant de Dieu, dat ieder die geroepen is kind van il God, est appelé à avoir ce qu'on appelle l'esprit de discernement. hij moet een geest hebben van onderscheid. Lorsque nous n'arrivons pas à discerner les choses, Wanneer wij geen onderscheid kunnen brengen, il nous sera difficile de comprendre beaucoup de zal het choses. lastig zijn voor ons om veel dingen te Quand tu begrijpen. prends tout, tu manges tout. Wanneer je alles neemt en Tu alles fais neemt, tout. en jij doet alles, Tu n'es pas loin de perdre ta vie. ben je niet ver om jouw leven te Parce vernietigen. que dans la vie, Want in het leven, il nous est demandé, er is ons gevraagd, tout ce que nous ferons, alles wat wij doen, nous devons le discerner wij moeten onderscheid et de le brengen comprendre. en
dat kunnen begrijpen. Et on avait dit, mais qu'est-ce qu'on appelle réellement l'influence? En we hebben gezegd, wat is nou daadwerkelijk invloed? L'influence, c'est une acte Invloed is ou een une action handeling of een handeling qui est exercée dat wordt dans uitgeoefend la vie d'une personne. op het leven van iemand. Le but, c'est pour le modifier. Het doel is om diegene te veranderen. Il y a un bateau, un terroriste. Daarom zeg ik mensen die terroristen worden, Ze ze zijn niet zo geboren. Mais na religion moko boye. Maar ze zijn in een bepaalde religie Oh, binnengekomen. Bible. Waar het wordt tegen hen gezegd de Bijbel. Coran. Er wordt tegen hen gezegd de Koran. Mais le fait que réellement Maar het feit is dat bazalaki bien même à côté qui idéologie. zijn Et ingetreden ça in een qui bepaalde a ideologie. changé même notre comportement, notre façon de faire, notre façon de kolobela. En het heeft hun manier van denken en handelen veranderd. Yango na zo ba pa na biso la jeunesse na biso lelo. Daarom zeg ik tegen de jongelingen van vandaag, Foto sala kemba we moeten voorzichtig zijn na baninga to kuta na ba. met de vrienden met wie wij omgaan. Même na basi pe mibali bembele ko kuta na ba. Zelfs met de man en de vrouw met wie wij omgaan. Soko kuta na mwasa mabe. Als je een slechte Soko vrouw kuta pe na mobala mabe. doet, Vine ko sala détruit. dan kan jouw leven vernietigd worden. Non pas de ton propre gré, Niet door jouw eigen wil, mais parce que toute personne qui est à tes côtés, maar door het middel dat iedereen il die peut om jou te heen is, influencer dans le positif ou dans le négatif. jou positief of negatief kan beïnvloeden. Sautel ma comme tout ça à la poto. Als je kijkt naar de dingen die wij doen in Ba te Europa, bele ba no sala ngote. heel veel mensen deden dat niet. Parce que tant ba na Want poto, toen zij kwamen in ba Europa, komaki na millier moko. zij kwamen in een bepaalde Oh ba milieu no te ka ba drogue. waar mensen drugs verkochten. Ba ngo pe ba te kiam. En zij begonnen dat ook te Na verkopen. so témoignage na bonda pour na ba ne bele na tiksa ba ngo te ka Er drogue hebben heel wa. veel mensen hiervoor Na pinu gebeden. e bandaka ndengeni. Ik heb hen gevraagd hoe is het Parce begonnen. qu'il a rencontré un copain En dus omdat zij iemand hebben et ce ontmoet. copain a dit que le karanango. En diegene zei van, Ba msuba memisa ba ngo sanke ba yeba. en sommige mensen hebben dingen naar hun Bien meegegeven aimé. zonder dat ze het wisten. Même les quartiers Geliefde, zelfs de peut buurt influencer un enfant kan invloed brengen qui op een était kind assidû, obéissant, die misschien gehoorzaam mais was. cet enfant, Maar dit kind, à ce moment-là, petit moko ya jeunesse, hij ziet het als een gebruik parce van de qu'il veut faire comme jongerenheid. des amis font. Hij wil doen als de Et il a vrienden. fini de tomber dans l'erreur. En hij is gevallen in de fout. Mais bien aimé, c'est capable, bien c'est possible que tu sors dans ce Maar het lien. is mogelijk dat je weggaat uit die J'ai dit toujours omgeving. dans les témoignages, j'ai dit que notre enfant a dit que réellement que il a compris que bien aimé c'était une mauvaise Er chose. zijn zoveel getuigenissen. Onze kind heeft gezegd van... Je vous ai het donné was les een témoignages slechte weg. des sœurs qui ont quitté des groupes, En zusters die groepen hebben qui verlaten. l'ont mené dans le mauvais sens. Die hun meenamen in slechte Alors gebruiken. il y a quelqu'un Dus er is iemand. que c'est possible que bien aimé que tu sors de cette Dus emprise. het is mogelijk dat je Parce que wegtreden hebt. l'influence on l'appelle emprise, De invloed noemen wij een on l'appelle verbond. pouvoir. Wij noemen het macht. Pouvoir mourir quand tu n'as non te Een voir. macht die in jou is gekomen waar je niet Et kan ce qui geen me nee donne, il y tegen en kan a zeggen. même des enfants Wat mij verbaast is dat er tot nu toe ou kinderen des zijn. hommes qui soient en Europe. Of mannen hier in Europa. Mais ce sont les amis qui leur dictent leur vie. Maar het zijn nog steeds hun vrienden die hun vertellen hoe hun leven moet lopen. Jij bent een volwassen iemand. Je hebt kinderen. Maar je laat jouw leven beïnvloed worden door iemand anders. In plaats dat jouw leven goed beïnvloed wordt. Maar je laat het en iemand anders neemt jou mee in de slechtigheid. We hebben gezegd, wat is nou het doel van een invloed wat niet van God komt? Laten we lezen in het woord. Wat zegt apostel Paulus? Kunnen wij opstaan om het woord te eren? Vous courez bien. U Qui was vous op arrête weg. Wie heeft u ervan weerhouden? pour vous empêcher d'obéir à la vérité? De waarheid te blijven volgen. Oui. Cette influence ne vient pas de celui qui vous a appelé. God in elk geval niet, want hij heeft u geroepen. Le fait déjà que tu courais bien, tu marchais bien dans l'œuvre du Seigneur. Je rende al goed, je wandelde goed in de werk van God. Et lorsque tu n'arrives pas à obéir En à la wanneer je niet vérité, kan gehoorzamen aan de waarheid, cela veut dire que Dieu te dit déjà que cette influence n'est pas de Dieu. wil dat al zeggen dat God tegen jou zegt, deze invloed is niet van God. Il dit ceci, un peu de levain fait lever toute la pâte. Hij zegt, een klein beetje zuurdeeg maakt het zuur al zuur. Het deeg al Il dit, zuur. j'ai cette confiance en vous dans le Seigneur. Ik vertrouw erop Que vous ne penserez pas autrement. dat u niet anders zal denken, Mais c'est lui qui vous trouve. maar wie onder u onderen springt, Quel que soit, maakt niet uit wat voor, emportera de la peine. krijgt zijn verdiende leun. En ieder die jou slecht beïnvloedt, Quel que soit, maakt niet uit hoe, Bible dit que à la peine. de Bijbel zegt hij zal zijn loon krijgen. Abi, pour moi, frère, Voor mijn broeders en si zusters, je prêche encore la circoncision, als ik nogmaals de vervolgen predik, pourquoi je suis encore persécuté? en waarom ik nog steeds vervolgd word. Le scandale de la croix est donc disparu.
dan is het voor niks dat Christus bekend is gemaakt. Puisse-t-il être retranché de ceux qui mettent le trouble parmi vous? Frère, vous avez été appelé à la liberté. Cela veut dire que quand l'apôtre Paul parle de la liberté, cela veut dire que n'allez pas dans la religion qui vous restreint à votre liberté. Wanneer de apostel Paulus spreekt over de vrijheid, bedoelt hij Lorsque tu es dans une église, in een gemeente die jou in tu verbonden n'es is, plus libre dans ta waar je vie. niet meer vrij bent. Tu es comme un homme qui est hypnotisé, captivé, Ben je als iemand die comme gevangen un is. esclave. Je bent als een slaaf. La Bible dit, En de Bijbel zegt, ce n'est pas bon, ce n'est pas de Dieu. het is niet de gedachten van God. Mais à la Bible, Maar het gaat mais ne verder. faites pas de cette liberté Maar maak van deze vrijheid un prétexte de vivre selon la chair. geen misbruik om te leven zoals je wilt. Kolo akangoli biso, De Heer heeft ons maar bevrijd. vite tout ça la liberté apesi biso Dat wil te. niet zeggen dat we die vrijheid niet mogen gebruiken, Lolendo ako vivre na kati ya maso. maar ook niet dat we het mogen misbruiken. Mais rendez-vous par la charité, Maar weet dat. serviteur des uns des autres. Heb je naast de net zo lief als continuer jezelf. de dire. Tomi comme ça entre biso basali ya moko na moko. Laten wij dienen voor een en een ander. Soki ngano komi na niveau ya chrétien ya vie chrétienne dans la terre, Als je nog niet op die level van het christelijk leven bent, ça veut dire que ça passe pour la dat vie. wil zeggen dat het heel moeilijk is voor jou. En dehors ya kozala titre pastoral naza kaka mwana mosala na bino. Buiten het feit dat ik een pastor ben, ben ik nog Mwana steeds mosala een nzambe dienaar. o nzambe atindinga na Ben ik servir. altijd nog een knecht die werkt voor God. Yango na komaka na Facebook na WhatsApp nanga Daarom op doulos. WhatsApp staat er, Doulos ngolo baka esclave de Dieu. dat wil zeggen een slaaf van de Je suis Heer. qu'un esclave. Ik ben enkel een knecht. Car toute la loi est accomplie dans une seule parole. Want heel de wet is samengevoegd in één Dans stuk wet. celle-ci, In het volgende. tu aimeras ton prochain comme toi-même. Hou van uw naaste zoals je houdt van jezelf. Folinga moninga no moninga. Je moet van je naaste houden zoals je van jezelf houdt. Obi ke mibeko nyonso ekokisami na awa. Alle wetten komen samen in deze enkele wet. Satan ayebi De duivel weet force eloko oyo koleka prière. de kracht hiervan. Mais bakrista lelo Maar de christenen van vandaag, balingi mangengenge, ze houden van, balingi komba. ze houden van gevechten. Mais toza na capacité te Maar we hebben niet de capaciteit ya kotolinga. om van elkaar te houden. Aimer c'est partager. Houden van is delen. C'est avoir la compassion aussi de l'autre. Het is compassie hebben voor een ander. Aimer c'est pardonner. Houden is vergeven. Aimer Houden c'est d'avoir l'amour pour les uns des autres. is liefde hebben voor een en een ander. Alors, prenez garde que vous soyez détruits les uns des autres. Maar zeg, wees voorzichtig dat jullie elkaar niet gaan vernietigen. Beaucoup se détruire. Want jullie zullen elkaar vernietigen. Influence les uns. Deze invloed is niet van God. Obi Satan is impoli. De duivel is onbeleefd. Satan akabela bakabola kana muto bengana ka bébé bakamani. Hij is gescheiden met iemand die hij vroeger schatje noemde. Degene waarvan hij zei, jij bent mijn liefde. Jij bent de redding van mijn mond. Maar de duivel kan jullie uit elkaar halen. Jij bent de gas van mijn oven. Maar de duivel komt en hij haalt jullie uit elkaar. Want zijn invloed is dat mensen lijden. De duivel wil niet dat mensen één zijn. De duivel die zorgt voor rebelsheid in het hart van mensen. Het niet gehoorzamen. Oh, doe wat ik van jou vraag. Daarom laten wij gehoorzamen en van elkaar houden. Vers 16 zegt. Je dis donc, marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Leef altijd in gehoorzaamheid van de Heilige Geest. Le grand problème que nous n'arrivons pas à accomplir l'amour. Het probleem waarom wij niet komen tot liefde. Of waarom wij ervoor zorgen dat wij niet kunnen vallen, is omdat wij niet lopen volgens de Geest. En ieder die wedergeboren is, hij is verenigd met de Heilige Geest. De Heer heeft zijn geest verzegeld.
qui doit être conduit par l'esprit. Die moet lopen volgens de Mais geest. lorsque tu laisses la chair prononcer ta vie, Wanneer je het lichaam laat leiden over jouw leven, tu n'es plus maintenant bien-aimé fils de Dieu dans le sens que réellement que l'esprit ne te conduit pas. Ben je niet meer een kind van God. Dat wil zeggen, je laat je niet meer leiden door de Heilige Geest. Tu auras les sentiments qui n'étaient pas en Jésus-Christ. Je zal gevoelens hebben die niet bij La Jezus Bible dit, horen. ayons les sentiments qui étaient en Christ. De Bijbel zegt, heb gevoelens die horen bij Jezus. Jésus a vu les gens qui avaient faim, il dit que non, il a eu compassion. Jezus heeft Nous mensen n'avons gezien plus die la zijn compassion. gefaald, maar hij was compassievol naar hen. Les sentiments, les émotions qui étaient en Christ, on n'a pas ça. Emoties die in Christus waren, die hebben wij vandaag nog Aujourd'hui, niet. je lisais la Bible. Vandaag las ik de Bijbel. J'ai dit que l'homme est constitué, il est tripartite. Cela veut dire qu'il a trois parties. Dus de mens, hij heeft 3 delen. L'esprit, Het geest, l'âme het ziel et la chair. en het lichaam. Mais la Bible dit ceci. Maar de Bijbel zegt, L'homme est prospéré de mens die is voorstrevend selon l'état de son âme. op de manier van hoe zijn ziel voorstrevend is. Je dis, Proverbe nous dit ceci. In de spreuken zegt Garde ton ze, cœur plus que toute chose. hou je ziel C'est là où provient toutes sortes de bénédictions. C'est la source de toutes choses. want daar komen alle zegeningen vandaan. Cela dit que Dieu nous a déjà bénis. Dat wil zeggen, God heeft ons al Mais il y en a des gezegend. bénédictions qui s'accomplissent. Maar er zijn zegeningen die C'est enkel par komen rapport à l'état d'âme. op de manier van de staat van jouw hart. La personne qui est content pour la bénédiction de l'autre, En iemand die verblijd is met de zegeningen van een ander, il finit toujours par l'obtenir. hij zal altijd ook slagen met het ontvangen van zegeningen. Parce que son état d'esprit, Want de staat van zijn hart, il aime que les gens prospèrent. hij houdt ervan dat een ander vooruitstrevend is. Ce cœur-là, Zijn hart, c'est ça qui devient en toi aussi une source de bénédiction. dat zorgt voor jou ook dat jij een soort van zegening wordt. Ça m'étonne. Écoute-moi. Het C'est pour ça verbaast que mij. les gens me disent, Pasteur, on t'aime la prière. Daarom On zeggen t'aime mensen la van, prière. oh baas, ik sta On niet t'aime la tegen prière. het On gebed. t'aime mes amis. Ik zeg nee, ik sta niet tegen het bed, ik sta tegen het gebed Tu van peux te mensen met een renfermer slecht hart. 40 ans dans la Je chambre. kan 40 jaar je vastzetten in Mais je si ton kamer. cœur n'est pas bon, Maar als jouw hart niet goed tu ne is, prospéreras zal jamais. jij niet vooruit gaan. Si dans tout ce que j'ai, In alles wat ik heb, j'ai dit ceci ici le mercredi, ik zei hier afgelopen woensdag, quelles que soient vos erreurs, maakt niet uit jullie je ne fouten. vous permettrai pas de détruire mon cœur. Ik zorg er niet voor dat jullie mijn Là, hart je kunnen suis verwoesten. Dat ik zeg van nee, ik ga nu veranderen, Non, ik word nu een kwaaie je paaster. resterai comme ça. Ik zal blijven hoe ik ben. Pourquoi? Waarom? Parce que Want ma bénédiction ne vient pas de toi. mijn zegeningen komen niet van jullie. Si je deviens rancunier, Als ik een woedende je paaster deviens word, méchant, als ik een slechte ça paaster word, ferme la porte de ma dan bénédiction. stopt de deuren van mijn zegeningen. J'ai pris beaucoup de décisions dans ma vie Ik heb heel veel beslissingen genomen in het leven. où je vis des gens me dire que non, Waarin mensen hebben horen zeggen van, oh je praat alleen maar je doet cette niks. influence venait chez moi, pourquoi? Deze invloed, waarom kwam Parce het que bij le me? but c'était pas que ces gens-là m'aiment, Het is niet het doel, was niet omdat ze van mij houden. mais ces gens-là cherchaient à gagner, à détruire Maar deze mensen wilden la verwoesten force que Dieu a mis en de moi. kracht die de Heer in mij had geplaatst. Jésus sur la croix, Jezus aan het kruis. il a dit, Père, Hij zei, Vader, Père, Vader, pardonne-les. vergeef hen. Les gens qui t'ont cloué, Mensen die hem hadden les gens qui ont jeté des salives sur ton mensen die hem corps, hadden bespuugd. mais tu le pardonnes. Maar je vergeeft hen. C'est-à-dire que tu dois avoir un bon Dat cœur. wil zeggen, je moet een goede hart hebben. Parce que la vie chrétienne est définie par là. Het christelijke leven begint daar. N'écoutez pas tout le monde Luister niet naar iedereen. qui peut t'embrouiller. Ieder die aan verwarring Que kan tu brengen. dois montrer à ton mari, Dat je aan jouw man yo moet pose à laten moi zien si. dat jij ook een vrouw bent. Cette influence, Deze invloed. je vous ai donné le premier témoignage Ik ici. gaf jullie de eerste La femme getuigenis. qui a perdu tout, Een vrouw die alles c'était heeft à verloren. cause de ses amis. Dat was door middel van haar Parce vrienden. que lorsqu'ils étaient ensemble, Toen zij samen waren, le mari appelait tout, mon chéri, tu es de là? man belde haar van, oh, waar Qu'est-ce ben que tu fais? je? Wat doe je? Je suis avec mes Oh, amis. ik ben met mijn vriendinnen. I love you. Oh, ik hou van je. Quand il vient, Wanneer hij il komt, vient avec les cadeaux. en hij komt met Les cadeautjes. amis l'ont dit. En die vriendinnen zeiden, On va leur plus comme un cadeau, ça, die man die jou cadeautjes geeft, oh, hij houdt van jou. Yo contre la téléphone, il contre la radio. Oh, hij controleert Même je chose dans la telefoon. téléphone, sur le bureau, tu as un Oh, misschien heeft hij een andere telefoon op zijn bureau. Oh, ce que ça peut faire, tu as un tante. Als hij echt trouw is, laat mij hem beproeven. Ik zei, probeer deze dommigheid niet.
Probeer het niet. Al komt Bill Gates. Ik geef jou 1 miljard. Ik zal proberen jouw vrouw te beproeven, kijken of ze zal vallen. Ik zeg, ga met je geld naar de hel. Want zij is iemand en zij zal kunnen vallen. Dat is de eerste gedachte. Ondanks dat ze het hebben geprobeerd. Oh, laat ons nog een keer proberen. Hij laat ook. Derde keer maakten ze een foto. En ze stuurden een foto van, oh, we zitten samen in de auto. En hij werd boos. En de man kwam en ze wilde niks van met haar te maken hebben. Oh, je liegt mij voor. En hij zei, ik heb niks gedaan. Jawel. Hij zei, ik heb niks gedaan. Die man kwam met cadeautjes, ze wilden het niet meer. En die man zat, hij zegt van, ach ja, het heeft geen keuze. Die vrouwen hebben een man gevonden en die hebben hem gestuurd. Hij zei, ik ben getrouwd. Hij zegt, oh, als een man van jou houdt, doe wat zij ook jou aan heeft gedaan. En ze pakte die foto's en stuurde het naar haar man. La fête qui m'avait déjà choqué, on lui dit que non, tu nous fauchais les oreilles par là, je t'aime, bébé. Est-ce qu'on était censé toute notre vie d'écouter cela? Je bedriegt mij voor met je, ik hou van je. C'est pour ça que je dis aux gens, ne prouvez pas l'amour devant les gens. Daarom zeg ik tegen de mensen, lieg mensen niet voor met ik hou van je, voor het oog van de mens. Ze zeggen van, ze vertellen geen verhaal over iemand die een schoen heeft tegen iemand die geen schoenen heeft. Intimiteit, dat is thuis. Als je wilt bewijzen aan een mens om je heen. Je weet niet hoeveel mensen gaan beginnen jullie te bevechten. Een vrouw bijvoorbeeld die geen man heeft. En jij geeft knuffels aan je vrouw voor de ogen van de mens. Je weet niet hoe haar hart slaat. En sommige vechten die zoeken wij zelf op. Dus daarom soms zelfs als je een auto wilt kopen, hou je mond. Wil jij een grond kopen, hou je mond. Wil jij een huis bouwen, hou je mond. Want jij weet niet. Geliefde, dingen die ik jullie predik. Je kan het onderscheid kunnen brengen met de tijd. Weet je, onze kerken? Ik gaf jullie een voorbeeld. Onze kerken? Mensen hebben geen behoefte om weg te gaan uit de kerk. Maar dat is de invloed van de duivel. Maar je moet een kind van God zijn. Je moet het geest hebben om dat te kunnen begrijpen. Want de duivel zoekt niet iemand die gek is. Hij wil enkel iemand verplaatsen van de plek waar zijn zegeningen zijn. Invloed is overal in de wereld. Et je vais dire, j'allais oublier ça. Quand tu as un enfant, une fille, un garçon, wanneer je een kind hebt, tu vois que son ami a tellement trop d'emprise sur lui. En je ziet dat zijn vriend heel veel invloed heeft. Je suis passé à mon relation. Ik ben pastor en ik zeg jou, stop die relatie. Amen. Maman, Anita va se fâcher si je fais ça. Oh, mama, Anita wordt boos als ik dat doe. Quand tu vois que ton enfant a peur de son ami que toi, als jij ziet dat jouw kind meer vrees heeft voor een vriend dan voor jou als ouder, vernietig die relatie. Parce qu'un jour il va demander vole ta mère à Oïba. Want op een dag wanneer ze gaan zeggen steel dit van je moeder, gaat hij dat doen. Heel veel kinderen die stelen is niet hun eigen wil. Cette fille là qui a perdu sa virginité. Deze een kind die haar maagdelijkheid heeft verloren. Och, je bent een domme. Het gaat is gewoon normaal. Met de leeftijd die je hebt, 25. Je bent nog steeds een normaal. Je bent dom. Wanneer je gaat trouwen zal je lijden. Ik weet niet in welke Bijbelvers dat staat. Maar die vrouw werd beïnvloed. Elke keer wanneer zij meegenomen werd naar het restaurant. Ze kwamen met z'n tweeën met een man. Telefoon.
Ze waren haar aan het verkopen zonder dat ze dat wist. En die vrouw, op een gegeven moment verloor ze datgene wat van belang was voor haar. Halleluja. Moeders, laten wij waakzaam zijn. Influence we hebben gezegd invloed wat niet van God komt. En het stopt onze wandel met God. Jij was iemand van gebed. En iemand zegt tegen jou: oh ja, die zuster, zij praat over jou in de kerk. En jij zegt: ik ga niet meer naar het gebed. Jij was een dienares. Maar de dingen die jij hebt gehoord hebben invloed ingebracht en hebben jou gestopt. Daarom zegt Paulus: jij rende goed. Maar wat heeft jou gestopt? Het tweede punt waar we over gesproken. Het zorgt onze zin. Als jij dan zingen was, dansen was. Maar wanneer de invloed komt, zal het jou stoppen. Alors qu'au fur et à mesure, ça dit 5 ans la vie chrétienne. Quand vous êtes pour atteindre comme à 10 ans, il faut que vous ayez les matins. Mais ce que vous disiez, le mot qui t'a, Romains 12, 11 et le dit. Ayez du zèle et non de la paresse. Surtout celle d'ensemble, comment la paresse? Soyez fervents d'esprit et servez le Seigneur. Alléluia. Nombre, chapitre 11, dans le bâti 4. Dans le temps où Israël azobimanakat Égypte. Toen Israël uit Egypte trad. Bana Égypte ba monaki bikamwa. De Egyptenaren ze zagen wonderen. Ba musukut ba liaki même saint. Sommigen aten zelfs van het avondmaal. Balobi ke tamba zobima balandi bango. Ze zeiden toen zij aten. Ba reconnaître Nzamba ba Israëlites. Zij hebben erkend de God van de Israëlieten. Mais ce qui est bizarre c'est quoi? Maar wat bizar is. Dat ba komi na désert. Toen zij kwamen in de woestijn. Bamoni que réellement que baoliaka mana. Zagen ze aten alleen man. Misezo sanga bango. Geen vis was. Misuneo sanga bango. Geen vlees. Ils ont commencé à dire. En ze begonnen te zeggen. Pourquoi on n'a pas resté en Égypte? Waarom zullen wij niet terugkeren naar Egypte? Et cela a influencé même le peuple de Dieu. En dat bracht invloed uit op het volk van God. Tous ceux qui sont dans nos églises ne sont pas les fidèles de cette église. En iedere die in onze gemeente zijn geen trouwelingen van God. Sommige mensen begrijpen niet dat we in een bepaalde wereld leven. Als jij distreet bent, dan zullen ze jou voorbij gaan. Zonder dat je het weet. Ik zei tegen mijn moeder, het is niet een ieder die jou cadeautjes geeft, of die jou geld geeft, die van jou houdt. En ze zei, waarom zeg je dat? Hij zegt, dat moet je in je hoofd houden. Niet iedereen die veel woorden tegen jou zegt, wil zeggen dat hij van jou houdt. Dat zijn je voorbeelden geven. Oh, die altijd zegt, oh, maar alleen je bent een mooie vrouw. Maar hij denkt van, oh, hij is mij aan de prijzen. Maar het doel in mijn hart, dat kent zij niet. C'est comme ça qu'on peut te séduire. Parce que l'influence séduit une personne et les rend captif. En hij maakt hem gevangen. On ne dit pas qu'on ne peut pas apprécier une personne. We zeggen nee, het is niet zo dat je iemand niet kan waarderen. Mais quand ça devient trop, maar wanneer het te veel wordt, moet jij onderscheid kunnen brengen. Vous les jeunes filles, lorsqu'un homme s'approche de vous, il te commence à te faire de belles paroles. Toi tu crois qu'il réellement oh ja, hij houdt veel van me. Israël werd meegenomen. Moïse, est-ce que in Egypte qu'on a oh, Mozes, is er in Egypte daar geen eten? We hadden daar gewoon moeten blijven. En zo is de rebelsheid binnengetreden. Velen van jullie zijn rebels zonder dat jullie het weten. Als je zit en iemand zegt Passadeel is zo, hij is zo. Degene wat wij horen, daar geloven wij. Amen. Je zal op een gegeven moment woedend worden. Velen van jullie waren vrienden van elkaar, maar vandaag dat groeten jullie elkaar in.
Als er een derde persoon binnenkomt en zegt, oh, diegene zegt dit. Oh, diegene zei dit en ik voeg wat bij. En er komt ineens een afstand tussen jullie. Resta, tu m'as dit que les frères Valérie n'ont pas voulu donner cette cotisation, c'est vrai? Dus Resta zei van, Valérie wilde dat niet geven. Si on peut commencer à exposer les gens, dus we kunnen mensen beginnen te exposeren. Les gens vont commencer à avoir peur. En mensen gaan angst beginnen te hebben. Om te spreken slecht over jou. In onze kerk, wij voeden de slechtigheid. Wij voeden de slechtigheid. Daarom zijn wij geen één. Tu laisses ta vie d'être influencée par une personne. Je laat jouw leven beïnvloed worden door een persoon. Je connaissais une femme à Rotterdam. Ik kende een jonge vrouw in Rotterdam. Als in de maand. Als in die maand zij thuis sliep. Zij kan bijvoorbeeld 5 keer slapen. Overal waar haar slaap haar vond, kon zij slapen. Een verantwoordelijke vrouw. Maar zo'n persoon is toch al een heks? Hoe kan jij overal slapen? Qu'est-ce que tu parles? Qu'est-ce que tu veux faire? Wat wil jij doen? En iedereen die tegen jullie zegt, oh mijn vriendin is niet jouw vriendin. On reconnaît l'arbre par ses fruits. Je zult een boom herkennen door middel van zijn vruchten. Een bepaalde boom brengt geen mango-vruchten. Les ramassis, les gens qui se trouvaient au milieu d'Israël, furent saisis de convoitise, par convoitise et comme ça. Et même les enfants d'Israël recommencèrent à pleurer et dire qui nous donnera de la viande à manger. Le problème est la viande. Het probleem is niet van het vlees. Oh ja, mijn vriendin heeft nog steeds een oude telefoon. Oh, wij zijn al bij iPhone 15. 15 Pro Max. 15 Pro Max. Heb je die nog steeds niet? Oh, is er ook geen kleine schatje? Is er ook niemand anders? Je wordt beïnvloed. Die met een zak aan de ene kant. Heb jij nog steeds een boek met 2 zakken? Zo worden onze kinderen beïnvloed. Pardon. Kinderen. Ça me fait mal. Het doet me pijn. Ça me fait mal. Het doet me pijn. Quand je vois que la vie chrétienne est comme une école à musique. Als ik zie dat het christelijke leven net als een club is geworden. Moi, personnellement, je vais conduire une église. Ik wil een kerk leiden waar mensen God vrezen. Zelfs als jullie mij niet respecteren, dat jullie God wel respecteren. Vrees God. Hou van God. Hou jullie zelf puur. En de Heer zal jullie nog meer zegen en voordelen. Het is niet ik die zegen. Ik ben enkel een kanaal. Maar ik wil eerst dat jullie God vrezen. Ik wil niet alleen maar laten zien dat ik Pastor Deo ben. Maar ik wil jullie zeggen dat jullie God vrezen en respecteren. Daarom je zo verbaasd zijn voor mensen die zijn al 10 jaar in het geloof en verdrijven nog steeds demonen, maar veranderen niet. De zegeningen komen van God. Dus ik moet mijn intimiteit veranderen. Er is een vers waar jullie veel over praten. Jullie zullen de waarheid kennen. En de waarheid zal jullie vrijzetten. Ik ben gegaan naar de eerste wet van het oogsten. Waar het als eerste geschreven werd. Er staat geschreven. Adam kende Eva. En Eva baarde.
kennen, cela veut dire dat wil zeggen, avoir l'intimité. dat wil zeggen intiem zijn Tu connais met. le pasteur Pivot? Je le Ken je de pastor Pivot? Ja, ik ken hem. Non, ça fait longtemps que je suis avec lui. Oh, het is al lang dat ik met hem ben. Franchement, je le connais, il était maintenant encore célibataire. Oh, toen ik hem kende was hij nog Tous ses single. enfants, moi j'ai vu comment ils sont. Zijn kinderen, ik heb gezien hoe zij groot Tu le werden. connais ça, tu le connais. Oh, dus dat wil zeggen, je kent hem. À un moment où j'ai dormi même avec lui. En het was zelfs op een bepaald moment, wij ça, sliepen samen. tu le connais. Oh, dat wil zeggen, je kent hem Mais quand echt. on dit, tu connais André là, qui Maar passe wanneer ik là-bas? zeg, ken je André die langsloopt daar? Je le vois seulement. Dan zeg ik, oh nee, ik ken hem alleen van voorbij gaan, maar ik ken Mais hem ils sont niet. là, je le connais. Ach, ik Tu le ken connais hem. pas. Je kent hem. Connaître, est-ce que tu as eu de l'intimité Kennen. avec Dat elle? wil zeggen, ben je Quand on intiem dit met hem. connaître Dieu, Wanneer ze zeggen, God c'est une kennen. personne qui a l'intimité Dat avec wil Dieu. zeggen, een Ce persoon n'est die pas tous ceux qui heeft viennent met dans nos God. églises Dat wil niet zeggen, ieder die naar ons qui connaît komt, Dieu. die God kent. Mais regarde nos intimités à la maison Maar avec kijk onze Dieu. intimiteit thuis met God. Combien de fois nous lisons la Bible? Hoe vaak lezen wij de Bijbel? Connaître Dieu, God kennen. c'est d'avoir l'intimité. Het is intiem zijn met. Et c'est ça. Alléluia. Amen. Et c'est ça qui est la force. Amen. Écoutez-moi. Vous savez que le monde est détruit par quoi? Waarom is de wereld vernietigd? Parce que la femme qui a mangé les fruits, Omdat de vrouw van elle est allée influencer son mari. en zij is invloed gaan brengen op haar man. Et aujourd'hui, En vandaag? le monde est dans le chaos. En de wereld is in verwoesting. À cause d'une influenceuse Door middel van een influencer. qu'on appelle Ève. En die ze Eva noemen. Abraham, Abraham, le bien-aimé de Dieu, l'ami de Dieu, de vriend van God. a eu un problème Hij had een probleem. à cause de l'influence de Sarah. Door middel van de invloed van Eva. Mobile Nanai. Mijn man. On mettait âge pour ça. Als hij niet je leeftijd is vooruit Et gegaan. les hommes dans la héritière là. Oh, Elisee, hij zal onze nakomeling worden. Agar au monde a été. Oh, Hagar zie je haar niet. Abraham pas tel. Abraham, hij keek ook en hij zei, Si t'as pas, on est bien. oh, ze is ook niet Faut que tu verkeerd. éclaté. Oh, ik keek eigenlijk nooit naar haar On om. fait l'enfant avec elle. Hij zei, ga met haar naar bed. D'autres commentateurs disent Andere mensen die commentaar que le geven, jour où Abraham sortait avec Agar, zeggen dat de dag dat la Abraham personne met qui l'a Hagar ging, tenu, c'est ça. dat het Sarah was die hun vasthield. Est-ce que tu peux comprendre ça? Kan je dat begrijpen? Influencer mobile. Zij A bracht invloed poussé uit op haar man. à la maison. En zij stuurde haar man om ontucht te plegen. Beaucoup de gens qui ne buvaient pas. Veel mensen, zij drinken niet. Je suis allé un jour chez Pasteur Kinshasa, j'ai prêché, j'ai Ik ben een keer gegaan naar een paas in Kinshasa. on a fait la table. En dus de tafel werd Et on a uitgetrekt. mis de vin. En er werd wijn neergelegd. Quand le pasteur est entré, Toen de paas binnenkwam, oh, le pasteur ne prend pas, c'est zei juste ze, en oh lever nee, de paas deel die drinkt dat niet, haal die wijn weg. Maintenant, bah, diable. Alle Non, diakens, c'est pas moi qui dois dire. alle pasen, zij drinken. C'est pas ça. Je ne connais pas. Ik Mais je veroordeel dis niemand. qu'il y a des fois, Maar er is soms, ce que tu ne fais pas. datgene wat jij niet Lorsque doet, tu arrives au milieu des gens qui le font, wanneer jij te binnenkomt van Mais ne mensen fais die pas dat, pour faire die dat plaisir aux wel doen, ne doe dat sois niet pas om mensen influencés. te verblijden. Wees niet beïnvloed. Ne sois pas influencés. Wees niet beïnvloed. Il y a des influences positives et négatives. On Er n'a zijn pas la positieve mission, en on a negatieve dit invloeden. Nalia Mabumongombe. Bij ons, wij eten bepaalde eten niet. Nalia Mote. Ik eet dat niet. Nalia Wangila Te. Ik eet dat Iko niet. Lekate. Het gaat niet. Mais à cause de cette femme, Maar door middel van deze Nalia vrouw, Wangila, eet Nalia Wangila, Misi. eet Vous avez les flèches dans la bagasse. wat voor invloed zij heeft uitgebracht. Où ça va là-bas? Namoni mutabi pa mama na ngoya suba te. Ik zag iemand die zei tegen zijn vrouw, kom Soki niet pour la meer moi ça hier. ngoya susu te. Als het voor jouw vrouw is, kom na niet ye. hier. En zij ging. Akabona mama ne bikola moi. En zij accepteerde om de onderscheid te brengen met zijn vrouw door middel van zijn vrouw. Met zijn moeder. Petit yo so na yo ki ono na o bokso kuna ngamu. Als ik jou hoor, daar zal ik jou zelf komen Ama zeggen. sarama. Obo ya mère no ba mbali kuma cité. Je kan jouw moeder niet weigeren door voor een vrouw. 9 mois. 9 maanden. Bandunzi ba. Misselijkheid. Bela. Van Manga alles. sende. So ala li koto ko so mabe. Als hij zo slaat Ala li verkeerd. bolé. Als hij zo slaat verkeerd. Er mo cha makolo ko simbite. Als hij met haar voet omhoog, het lukt 3 heures niet. du matin ponge so ate. Om 3 uur in de nacht, het werkt niet. Ozo ningana. Zij is aan het lopen. Na li mozo bete ba ku. In het buik ben je haar aan het slaan. 4 heures de ponge ko moya. Om 4 uur begint de moeheid te komen. 9 heures kako. Om 9 uur begin je weer druk te doen. 9 mois. 9 maanden lang. Ya no ba mama na
Daarom als ik zeg, als mijn moeder een heks was, dan zijn een lieve heks. Hoezo heeft zij mij een leven gelaten? Er is geen ene pastor die invloed op mij kan brengen dat mijn moeder of vader een heks is. Als ik dat hoor, zeg ik ja, ik moet bidden. Sophie, vandaag zijn ze aan het lijden. Zie je hoe jullie zo daar mooi zijn? Alle kleren die jullie aan hebben, het is je moeder die dat heeft gekocht. En dan morgen zeg je, je moeder is niet goed. Ik zal je slaan. Dat iemand van buiten komt inbrengen op jullie. Mina, je moet goed zijn voor je moeder. Is het niet goed voor je? Zonder verjaardag. Het vraagt niet enkel om een verjaardag. Je neemt je moeder mee en je gaat. Zonder reden. Je kijkt naar jezelf en zegt, hoe ouder ik word, laat me goed zijn voor mijn moeder. Dat iemand invloed komt uitbrengen over mijn moeder. Je weet niet wat ik allemaal heb gedaan op mijn werk. En dan komt jouw vrouw invloed brengen om mij te weigeren. Halleluja. Amen. Aimez-nous les uns les autres. Ne cédez pas dans la influence à pamba pamba. Laten wij niet toegeven aan de religie die komt om onderscheid te brengen in de familie. Klappen voor de moeder. Echte aardigheid van zijn moeder. Je hebt haar goed gedaan. Mijn vader is nooit naar Europa gekomen, maar ze hebben mij gestuurd. Als hij in leven was, moest hij komen om het te zien. Jullie weten niet wat het mensen doet. Laat iemand jou geen slechte invloed komen uitoefenen. Zelfs in jouw eigen familie. Al is jouw broer of zus een dief. Maar wees een manier te zoeken om te kunnen leven met diegene. Sommige verhalen kan ik niet vertellen, maar niet aan die. Maar we blijven nog steeds in familie. Amen. Il faut vraiment tout celui qui a perdu les ailes pour Dieu, cela n'est pas survenu par hasard. C'est parce que son intérieur, il a subi une influence qui n'est pas de Dieu. Hier in Europa ze vragen, nee, we hebben geld gegeven en ze hebben alles gedaan met ons geld. Dus wij lijden voor hetgene wat andere mensen hebben aangedaan. Die dingen hebben mensen invloed uitgebracht waardoor mensen niet meer geven. Halleluja. Êtes-vous encore zélé pour Dieu? Zijn jullie nog steeds in dezelfde wil voor God? Quelle est cette influence qui brise ton zèle? Wat is die invloed die jouw wil beïnvloedt? Alléluia. Amen. 1 Corinthiens chapitre 13, 58. Ainsi, mes frères, 1 Corinthians 13. Bien-aimés, soyez fermes, inébranlables. Travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Bien-aimés, entre parenthèses. Tussen aanhalingstekens. David, toen hij sprak.
J'habiterai dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie. Hij zei, ik zal wonen in het huis van de Heer heel mijn leven lang. En ik vroeg jullie. Wil dat zeggen, sliep David elke dag in het huis van de Heer? Maar wat heeft David meegenomen in deze gedachten? Want David was veel dingen aan het doen in de tempel. En zoals jullie deze dingen hebben gekocht. Jij al ben je er niet. Maar in je huis zeg je, Heer, gedenk mij voor de instrumenten die we hebben gekocht. Het geld. La sueur. Dat zeggen de zweet. Eza makila. Is bloed. Esprit na yo. Jouw geest. Eza saisi na mbongo yo sala. Wordt vastgehouden door het geld waarvoor je werkt. Et tu sois absent. Of je nou afwezig bent. Ou présent. Of aanwezig. Ta vie est dans l'église. Jouw leven is in de kerk. Daarom zeg ik zo tegen Paas, je hebt geld gekregen en het is gegeven voor de kerk en jij eet ervan en je geeft het uit. Je bent mensen zijn bloed aan het drinken. De spullen die gekocht zijn. David toen hij gaf. Hij wist dat hij gaf voor de leven. Weet je Anna? Anna kwam binnen. En ze zag dat haar rivaal haar dwars zat. Zij ging naar de tempel en ze begon te bidden. Anna keek en ze zei nee. Ik moet iets aan God offeren. Ze zei God, als u mij geeft. Anna zij kwam uit het land van de Ephraïms. Zij was niet in dezelfde klasse als de Levieten. Maar Anna beloofde aan God, als u mij een kind geeft, dan zal het een dienaar voor u worden. Als je deze gebed wordt passen, dan zou je denken, ze is gek. Bij Levi's komen alleen uit de familie van de Leviticus. Mais Anna tellement qu'il a donné à Dieu. Maar Anna wat ze had gegeven aan God. C'était impossible. Het was onmogelijk. Mais Anna dit ça. Maar Anna die zei. Mais il a fini son fils. En zij gaf haar kind. A fini de devenir sacrificateur. Haar kind werd een offeraar. Souverain sacrificateur. Car bien aimé, c'est lui qui a remplacé Élie. Het is zij die Élie verving. Mais dans sa famille. Maar in haar familie. À cause de ce que tu feras. Door middel van wat zij deed. Bien aimé, Dieu peut te donner ce que bien aimé qui n'a jamais commencé dans ta famille. Ça commence. God kan het geven wat hij nog nooit begonnen is in jouw familie. Amen. Eli dwars, zat hem dwars. Zij zal haar kind geven als offer. Je bent niet in de familie van de Leviticus. Maar hoe beloof je God zoiets groots? Geliefde. Wanneer het woord van God invloed brengt op een persoon, verandert het heel veel dingen. Ik begrijp niet van je hebt een Bijbel thuis, maar het brengt geen invloed uit. Want ik heb nog nooit gehoord dat iemand zei van, oh pastor, ik heb hier gelezen, maar ik begreep het niet. Het enige wat jullie zeggen van, oh, ik heb een droom gehad, iemand was mij aan het achtervolgen. Ik moet touw kopen. Als iemand dat zegt, dan kan ik hem een touw geven. Amen. Geliefde luister. Alles wat wij doen voor God. Met de zin die wij hebben. Jullie werk zal niet voor niks zijn. Jullie bijdrage zal niet voor niks zijn. Alléluia. Amen. Par contre, soms zit ik en zeg ik, God is echt goed. Noach, hij dronk. En dit werd gezien door een van zijn zonen. Hij lachte hem uit. Maar God, die vervloekte zijn achterkinderen, zijn kleinkinderen. Parce que personne ne peut maudire ce que Dieu a béni. Want God kan niet iemand vervloeken die hij heeft gezegend.
Dus de vervloeking komt op jou, maar het kan wel op jouw kinderen komen. Alliance is dat. Nous devons faire attention avec les choses de Dieu. Daarom moeten wij voorzichtig zijn met de dingen van God. Zelfs in de wereld. Je kan van alles zeggen over onze koning. Zijn vader is geen koning geworden, maar zijn kind wel. Het zijn de zaden die hij heeft uitgegeven. C'est que toi, le père que tu fais, ça influencera la vie de tes enfants. Invloed uitoefenen op jouw kleinkinderen, op jouw kinderen. Nous devons faire attention. Dans le passage au Babique, en dépit de l'influence de son temps, Daniel gardant ses bonnes aptitudes, il continue à faire son culte normal. Qu'est-ce que je veux dire par là? Daniel ging verder met zijn goede gebruiken. Vous savez, oui, je vais commencer au début. La Bible dit d'abord, soyez imprenable, demeurez ferme. D'abord, tant que vous demeurez ferme, malgré les pressions, les circonstances que nous pouvons subir, nous devons garder les ailes. Wij moeten de wil behouden. Hoe ik hier ben, de wil, de zin van God. Alles wat ze mij voor kunnen uitschelden, daar ben ik al voor uitgescholden. Hoe ik hier ben, ik weet dat ik kort ben. Ik weet ook dat ik donker ben. Dus als iemand tegen mij zegt, je bent kort, hij herinnert mij toch enkel wie ik ben. Il doit s'augmenter les ailes, demeurer ferme. Et Daniel, lorsque Daniel 6, 7 à 10, la Bible dit, lorsque Daniel sait que les décrets étaient écrits, il se retira dans la maison où les fenêtres de la chambre supérieure étaient ouvertes dans la direction de Jérusalem. 3 fois les jours, il se mettait à genoux, il priait, il louait son Dieu comme il le faisait auparavant. C'est-à-dire qu'en dépit de l'influence de son temps, Daniel n'était pas influencé. Daniel, ondanks de invloeden van zijn tijd, hij werd niet beïnvloed. Daniel a refusé même. Il n'a pas voulu être influencé par la nourriture. Daniel had geweigerd om zelfs beïnvloed te worden door het eten. Laat jouw leven niet verkocht worden omdat zij een merkkleren dragen die jij niet hebt. Omdat jij geen Versace hebt, is het geen sleutel naar heen. En ieder heeft zijn eigen visie. Daniel n'a pas voulu assumer, à se souiller, à lui. Mais Daniel a refusé la méthode. Maar Daniel, hij weigerde. L'influence de ce monde. De invloed van deze wereld. Combien de gens? Hoeveel mensen laten hun lichaam vrij op TikTok? Oh, denken dat het huwelijk daardoor komt. Ik zag iets op Facebook en ik zag mijn zuster als mijn eigen zus. Deze vrouw, haar man was nog slim, hij deed een pet op. Maar zij liet zichzelf vrij, zelfs zijn gezicht was te zien. Welke man zal komen en zal met zo'n vrouw willen trouwen? Er zijn mensen die zijn getrouwd met vrouwen die schandalen hebben gedaan. Daarom zeg ik, de nakenheid, dat doodt niet. Vernedering, dat doodt niet. Wanneer je met haar gaat naar je huis. En er zijn mensen die weten in jouw familie dat je een schandaal hebt gedaan, jouw nicht weet het. Zelfs jouw vrienden. Je kan niet meer trots met haar lopen. Weet je wat hetgene met mensen doodt? C'est ça. La seule chose. Het enige wat je kan terugbrengen is de goddelijkheid. Want God haalt weg de schaamte. Hij neemt iemand en hij brengt diegene terug naar nul en brengt diegene terug naar een andere dimensie. Daarom zegt ze, Jezus Christus blijft de grootste influencer.
Mensen zien hem met twee die steeds maar hij trouwt nog steeds. C'est l'onction de Dieu. Het is de zalf van God. Laisse-toi être influent dans la parole. Que la parole de Dieu t'influence. Het woord van God jou beïnvloedt. Demeurez inébranlable. Ça veut dire que quelles que soient les situations, ne permettez aucun découragement de prendre le dessus sur vous. Laat niet toe dat er een ontmoediging komt. Pour la vie, restez inébranlable. Paulus zegt, blijf onveranderlijk. Cette mise en garde. Et ça veut dire qu'on s'adresse à 3 catégories de personnes. Tous ceux qui viennent à l'église et qui se disent enfants de Dieu. Tous les ouvriers. Toute influence qu'on exerce sur les autres peut soit amener à servir, à aimer Dieu, soit de t'éloigner. Alléluia. Een kleine handeling. En je haalt diegene weg uit de verlangens die hij had. Certains ont abandonné de foi et quitté l'église. Ils se sont refroidis à cause d'une mauvaise influence exercée par quelqu'un à l'église. Alléluia. Er is een kind die is weggegaan hier uit de kerk. Ik ben weg, ik ben weg. Er is geen onderwijzing daar in die kerk. Ik zei tegen degene, laat hem gaan. Je zegt tegen hem dat hij daar niet moet stoppen, dat hij ook naar de universiteit moet gaan, dat hij daar zijn diploma's moet halen. Want hij wil ook invloed uitoefenen op andere mensen. Als die kinderen niet gelovig waren. Zoals wij Congolezen, wij verifiëren niet. Daarom moet je voorzichtig zijn in het leven. Alléluia. Il faut éviter toutes ces choses. Je moet al deze dingen vermijden. Daarom in Jezus geprofeteerd in Lucas 17. Abi, il est impossible qu'il n'arrive pas de scandale, mais malheur à celui par qui il arrivera. Leidingen zullen er altijd zijn, dat is onvermijdelijk. Jezus zei zelf. Het is onmogelijk dat er geen schandalen zullen zijn. Hij zegt, al vasten wij, al bidden wij. Hij zegt, ja. Het is onvermijdelijk, het zal komen. Hij zegt, waarom bidden we dan? Schandalen zullen komen. Maar het is moeilijk voor degene die degene zal zijn die een aanstichter is van schandalen. In jouw leven heb je al een schandaal gehad? De Bijbel zegt jammer voor degene die het veroorzaakt. Est-ce qu'avons-nous aujourd'hui le même zèle que nous avions lorsqu'on était convertis? Hebben wij nog steeds dezelfde zin die wij hadden toen wij bekeerd werden? Si tu n'as pas encore, là où tu clines ta tête, commence à renouveler l'engagement avec Dieu. Als jij dat niet hebt. Est-ce que tu es encore dévoré par les ailes de la maison de Dieu? David dit que non. Et je suis dans la joie lorsqu'on me dit d'aller dans la maison de Dieu. Aujourd'hui, est-ce que tu traînes les pas pour venir à l'église? Ou bien tu es la même personne? Heb je nog steeds diezelfde zin? As-tu la même flamme heb je nog steeds hetzelfde vuur de tes débuts dans le Seigneur? Om op te staan voor de Heer? Trois, alors dit, travaillez nous et détournons de la vérité. Travaillez pour nous et de ne pas se détourner bien aimé dans la vérité. Laten wij werken en ons afhouden van de waarheid. Quand le roi s'est marié avec Jézabel, toen de koning trouwde met Jezabel, c'est là où l'influence était venue, négative était venue. Het is daar waar de negatieve invloed kwam in het leven van Israël. C'est pour cela, avant d'avoir l'engagement avec qui que ce soit, dus daarom, voordat je een verbond aangaat met iemand, il faut attester cet engagement. Moet je kijken naar deze verbond. Ami, frère, vriend, connaissance, een collega, kennis.
Même quand tu vas chercher un travail, zelfs wanneer je werk gaat zoeken, tu viens écouter déjà que 10% et 50% de la société dis-moi déjà. En je gaat ergens en je ziet dat 50% al van twee kanten zijn. En dan zeg je van, oh, ik kom morgen. Je zal beïnvloed worden. Halleluja. Amen. L'influence. Papa, tu vois ta femme avec une femme qui n'est pas posée. Tu vois ton mari avec une personne qui n'est pas posée, n'est pas honte. Ma belle abine ne basse à mangala. Chérie, s'il te plaît, in plaats dat je zegt van kan ik even met je praten. Nou bien, je schreeuwt, ik wil niet meer dat je met diegene omgaat. Een man, daar spreek je niet mee zoals je praat met tegen een kind. Je verdrijft hem uit het huis. S'il te plaît, chérie. Alsjeblieft. Als je ziet dat iemand alleen maar praat over bars, of je helpt hem, of je laat hem. Jullie komen alleen van, oh, ik heb gehoord, ik wil dat je niet meer met diegene loopt. Hij moet enkel op bepaalde type mensen zijn dat accepteren. Ik wil het ook niet eens meer horen, want je begon al slecht. Parce que on a droit à complexe je kan je man niet verbieden met iemand om te gaan, omdat je bang bent dat hij een slechte manier wegbrengt. Maar je moet weten de manier van hoe je dat overbrengt. Oza camarade et moi je suis à faire la welk advies gaat hij je geven? Hier in Europa zijn er ook geen grote zussen meer. Je had een vuur. Ja, als je kijkt op Facebook. Oh, diegene is vastgezet. Oh, ik ben pastor zat. Is de ene pastor is niet de andere pastor. Er is geen reden. Wat heeft jou beïnvloed dat jouw christelijke leven enkel is van ach, laat me maar gewoon gaan? Je me rappelle des amis que j'ai rencontrés en Europe. Ik herinner mij vrienden die ik had ontmoet in Europa. Als we geen samenkomst hebben, hebben wij een deling. Hebben wij vast en gebed. Zo was onze relatie. Zo was onze relatie. Gebed, terugtrekking. On s'est boosté. We boosten elkaar. Jusqu'aux relations des amis. Jouw relatie, wat is die? Ach, zag je diegene niet? Oh, zag je diegene niet in de kerk? Oh, diegene wat aandacht stond er niet. Al stond het hem niet, het is van hem. Zelfs ook die kleine kinderen. Oh, die kind lijkt niet eens op zijn vader. In plaats van mensen zijn van le problème est trop spiritualité. Le problème est on pousse à la paix nzambe. Yaya yokangai. Bat bako boaka yo, mais nzamba olemba. Yaya mokilo toza olelo. So kangamina nzamba. Als je je niet vastzet aan God. Tota osalokola. Yaya tika banzela mabe, tika baninga mabe. Wegen laat slechte mensen. Zara baninga moko moni ke no. Tango même so le kana telo na prière ali na moni ote. Avec le téléphone ndako. O kusulu na kabo kota. Als jij niet in de gebedslijn bent, dat ze jou bellen. Mais il y a pour la prière. Mais so ayo ki ka kuna moto pele na libala moko. O yo se bate. Eso lu kono so tene na li solo yaya. Yaya batano ba ngona li felo. Deze mensen gaan mee naar de hel. Ki ba batano mona luza sa bonga la ki yo na 13 ko ta li felo. Om 12 uur heeft hij zich al voorbereid dat jij naar de hel gaat.
De wereld is slecht. Deze wereld. Ik zeg tegen mijn ouder, jij bent echt niet goed. Als je mij ziet, ik ben met mensen. Als ik opsta, ik ga slapen. Ik slaap tot 4 uur. En ik keek naar mijn notities en naar mijn school. En zo heb ik mijn school gehaald. Want hij wist niet wat hij wilde. Ja. Maar sommige mensen weten goed wat hij wil. Hij wil geen invloed. Hij had een bepaalde wijsheid met wat hij dingen deed. Hij zei, ik wist wat ik moest afmaken. Als jij niet slim bent in het leven, morgen zal je daar spijt van hebben. Je zal alleen zeggen, oh wij vroeger nog. Wij hebben met geld gespeeld. En daarna zal hij je vragen, maar heb je 20 euro voor mij te lenen? Het is soms wij zelf, wij openen bepaalde deuren. Laten we van God houden meer dan van de dingen van de wereld. Laten we van God houden. Jij weet niet hoe jouw morgen zal zijn. Deze wereld. Deze wereld is slecht. Ik keek in Openbaring. De verjaardag is de duivel gegooid op de aarde. En hij achtervolgde die vrouw die zwanger was. Dat wil zeggen dat de gevechten, die zijn er. Hoe wij hier zijn. Ik moet wijs zijn. Ik kan niet toestaan dat mijn oren alles horen. Op de televisie kies ik wat ik kijk. Zelfs op YouTube. Maar jij, sinds dat je kijkt, wat ga je daarvan krijgen? Je gaat die dingen zien, maar wees wijs. Hij weet waarom hij dat doet. Die dingen brengen invloed uit je. Je gaat beïnvloeden. Kinderen kijken niet alles op YouTube. We zullen overal alle verkondigingen horen. Je begint te luisteren en je zegt ja. Als je ziet iemand die krab op zijn hoofd heeft dit. Dus als jouw man ineens begint te krabben aan zijn hoofd, wat ga je zeggen dan? Daarom moet je kiezen de bepaalde maaltijden wat je eet. De Bijbel zegt. Ik heb jullie mijn rust gegeven. Ik heb jullie achtergelaten met mijn vrede. Et je vous ai laissé la paix. Ik heb jullie de vrede Après, gegeven. je vous ai laissé ma paix. Et puis il ajoute. Et je vous les donne comme le monde ne donne pas. C'est évidemment datgene wat de wereld jullie niet kan geven. Dus achtergelaten en geven. Sommige mensen kan geld niet voor ze achterlaten. Ze hadden geen behoefte aan geld. Ze hebben geen behoefte om te drinken. Maar Jezus zegt, als ik het gewoon zo laat, iedereen zal het nemen. Hij zegt, ik heb het niet gegeven. Dus de rust is afhankelijk van jou. Ik heb gekozen voor rust. Al vandaag. Al heb ik het nog niet wat ik wil. Maar ik weet in mijn geest dat de God die mij geroepen heeft, hij is trouw. Hij is verantwoordelijk. En hij zal altijd eindigen met het compenseren. Die rust, dat noemen ze rust. Ik ben niet geagiteerd. Ik moet ook. Hij heeft een rode haren gezet. Ik moet ook. Ik ben ik. En ik zal nooit jou worden. Ik zie mooie invloed. Sommigen sommige mensen hebben huizen op het zijn anderen. Ze zeggen, als het geld dat je hebt koopt, dat noemen we positieve invloed.
Hetgene wat ik vandaag heb, is het door hem, omdat hij mij gestuurd heeft. Verkoop het. Datgene wat we eten, dat is voor ons. Hè? Verkoop het gewoon. Maar hij wil gewoon dat jij ontbreekt zoals hij. In land kopen. Parce que surtout influence tout ce que tu écoutes, ça peut te détruire. Et surtout c'est le point spirituel. C'est là où je vais terminer. Ne laisse pas tes oreilles avec n'importe qui. Ne donnez pas tes oreilles avec n'importe qui. Et ne laisse pas ta vie à quelqu'un d'autre que tu es venu nous raconter en Europe. Ah, ben, on manipuler. En laat niet toe dat iemand die je hebt ontmoet hier in Europa jouw leven beïnvloedt. Je bent naar de kerk gekomen om te bidden. En je bent een vriendin tegengekomen. En ze begint jouw leven te beïnvloeden. En jij laat diegene ook. Il faut vraiment qu'on soit prudent dans nos vies. We moeten voorzichtig zijn met l'apôtre Paul dit que tu courais bien, mais qu'est-ce qui t'arrête? Apostel Paulus zegt je rende goed. Là où Jésus-Christ n'est pas le fuyant, qui règne, c'est là, cet endroit n'est pas de Dieu. Dat die plek is niet van God. Wanneer wij Jezus ergens niet verkondigen. Et ne mesurez jamais ta vie spirituelle avec les hommes. En meet niet jouw spirituele Notre standard reste et demeure Jésus-Christ. Onze standaard is en blijft en alle tijden Jezus. Alléluia. Amen. Parce que aux États-Unis, il y avait un évangéliste qui faisait rage. In Amerika was er een evangelist. Toutes les personnes, c'était leur exemple. Hij was hun voorbeeld. Après quelques années plus tard, il est tombé avec une femme prostituée. En daarna viel hij met een prostitueerde vrouw. Et beaucoup de gens ont été découragés. En heel veel mensen waren ontmoedigd. Comment? C'est un être humain. Ne laissez pas. Moi, mon père me disait, c'est Deo. Mijn vader zei altijd tegen mij. Deo, wat ik goed doe, dat het een voorbeeld mag zijn voor jou. Mijn fouten, dat het een les mag zijn voor jouw leven. Ik zei dankjewel. Parce que mon père spirituel savait. Mijn spirituele vader wist. Il est un homme qui a des faiblesses. En hij wist hij had zwaktigheden. Il dit tout ce que moi je fais de bien. Hij zegt alles wat ik goed doe. Te sert comme des exemples. Laat het zijn als een voorbeeld. Mes faiblesses à moi, soit des leçons pour toi, de les corriger dans la vie. Dat het iets mag zijn dat je mag corrigeren in het leven. Moi qui vous prêche. Zelfs ik die jullie preken. Je ne suis pas parfait. Ik ben niet perfect. Ne prends pas ce qui n'est pas bon. Neem niet datgene wat niet goed is. Cherche ce qui est influent. Zoek welke invloed. Et j'ai toujours dit à l'église. En ik zeg altijd tegen de kerk. On ne vient pas à l'église pour faire des amis. Wij komen niet naar de kerk om vrienden te maken. L'église est une famille. De kerk is een familie. Mais on ne vient pas à l'église pour faire des groupes ski. Maar wij komen niet om groepjes te maken. Ici on vient pour prier. Hier komen wij om te bidden. Une église a fait une chose. Een kerk, je hoeft niet iedereen mee te nemen naar je huis. Parce que tu mènes tout le monde dans ta maison. Omdat je iedereen meeneemt in je huis. Oh, je koopt saus. Ik heb dat gekocht. Oh, ik heb dat gekocht. En jij weet niet. Laten wij wijs zijn. Dalila. La femme de Samson, c'est qui? De vrouw van Samson. Vous savez ce qu'il a fait? Weet je wat zij gedaan heeft? Il flattait, il influençait son mari. Dis-moi seulement quel est ton secret. Vertel mij enkel jouw geheimen. Jusqu'à ce qu'il a livré des secrets. Totdat hij zijn geheimen vertelde. C'est ce jour-là qu'il savait. Het is op die dag dat zijn leven eindigde. La sagesse d'après, c'est pas un bon sagesse. Bateau a zoaka sagesse, non papa pivot. Celui qui me dit pas maman, a commis à celui qui n'a pas. Déjà plus tard, Samson a la sagesse après. On comprend ce qu'il a. Petit yaka, petit yaka, petit yaka, bazar à terre à l'église.
De kleine jongetjes zijn er altijd. Oh, neem maar mee. Neem maar mee daar naartoe. Jij gaat alvast. De wijsheid van achteraf. Hij zei, God, ik ga dood met mijn vijanden. Wees met de wijsheid voordat de dingen moeten gebeuren. Bescherm je verhuwelijk, bescherm je kinderen. Jouw kind hebben even niet echt vriendinnen. Als ik Anaïs niet in de kerk zie, is maar één iemand aan wie ik het vraag, aan Christine. Ik zie jouw vriendin niet, waar is ze? Oh, ze is op vakantie. Omdat ik haar ken met 2 mensen. Maar als je ziet, je kind heeft er al 4. Oh, mijn vriendin, mijn vriendin. Het is niet goed. Degene die slechte invloed heeft, ken je niet. Sommige mensen, hoe heb je gelopen? Maar als we met velen zijn, hoe ga jij weten wie? Kunnen we opstaan waar we zijn? Mijn broeder en zuster. Kijk wat jouw invloed heeft gebracht in je leven. Wat heeft jouw gebedsleven beïnvloed? Je was goed met mensen. Begin te na te denken in je leven. Seigneur, qu'est-ce qui m'a poussé? Wat heeft mij gestuurd? N'a pas de relation. Om deze relatie te verliezen. Je vais vraiment te voir. Ik wil jou zien. Parler avec Dieu. Spreken met God. Parler avec Dieu. Spreken met God. Dis-lui tout ce que ton cœur a. Zeg van alles wat jou op jouw hart hebt. Wat heeft jou gestopt? Je was iemand van liefde. Maar waar is die invloed vandaan gekomen? Je was een dienares in de kerk. Wat heeft jou gestopt? Wanneer is die slechtigheid binnengekomen? Waar is de invloed vandaan gekomen? Je was een vrouw van gebed. En nu vandaag kan je niet meer bidden. We zeggen deze invloed is niet goed. Daarom op dit moment. Je t'invite que tu parles avec quelques minutes avec ton Dieu. Ik nodig je uit om enkele minuten met jouw God te spreken. Dis-lui vraiment ce qui vient de ton cœur. Zeg hem wat jou op jouw hart lag. Oh Jésus. Pardon. Jésus, que tu restes le seul influent de ma vie. Tu demeures le plus grand influenceur du monde. Que ma vie entre tes paumes de main, Jésus. Fia banana nzambe. Ezala sécurité na makambo ya camarades. Na makambo ya baninga te nzambe. Jésus. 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 Seigneur, mon Père, moi qui faisais des temps de prière dans l'intimité avec toi seul, dis Seigneur, je n'arrive plus. Je n'arrive plus, Seigneur. Moi qui ne manquais pas les prières de la semaine, je n'arrive plus, Seigneur. J'ai donné mes offrandes, mais je n'arrive plus, Seigneur. Jésus, à cause de la déception, je n'arrive pas, Seigneur. À cause des critiques, Seigneur. Jésus.
nzambe. Ninyango ezali korete ngana sala bolambo tata. Ninyango ezali korete ngana construire église na ngai. Daddy, c'est toi qui écoutes la prière. Je viens auprès de toi pour que tu nous écoutes. Jésus, Ninyango est séduire de Bolangai. À s'arrêter. À s'arrêter. À s'arrêter. Ninyango est télévision Nanzela. Mawani Malobaki n'a télévision Nanzela. Le diable c'est un menteur. Ninyango est arrêter flamme na yo la mode bobo ina. Oh Jésus. Oh Jésus. Oh Jésus. Si ma motema na wisi ozali si ma motema. C'est lorsque le cœur est malade, l'homme peut tomber si comme à tout moment. Et ma prière, oh Dieu, là où il y avait des amertumes, des blessures, moi ton serviteur, je prie pour ces cœurs. Nous ne sommes pas parfaits, mais nous comptons sur ta parole. Cet après-midi, oh Dieu, je remets cette assemblée entre tes mains. Oui, c'est vrai que Père, continue de nous parler, oh Dieu, même à la fin de ces messages, oh Dieu, que c'est la bouillon dans nos cœurs. Papa, nous ne voulons pas perdre ta vie à cause de ces mots. La Bible dit, soyez transformés. Nous voulons être transformés. Je bénis la vie de ton peuple. Que leur cœur soit gardé plus que toute chose. Seigneur, on pouvait tout parler. On pouvait parler de la prospérité. Mais nous avons aussi réellement que la relation, l'intimité avec toi est plus forte que toute chose. J'ai prié au Dieu. Ici, quand on monte la prière et s'arrête, je prie, Père. Ici, quand on lingue, ici, la kinzambe, les arrêtés. Je prie, Père. Ici, quand obéissance et fidélité, les accords arrêtés. Brise l'orgueil, oh Dieu, qui m'influence dans ma vie, oh Dieu. Brise l'orgueil, Père, qui m'influence. Brise cela au nom de Jésus. Bénis ton peuple. Bénis cet ensemble. Père, ils sont venus écouter ta parole. Je veux que, oh Dieu, dans leur retour, tu te souviennes des Seigneurs. Toute personne qui était venue malade, reçoit la guérison au nom de Jésus. Je prie maintenant toute influence, dans le nom de Jésus, qui influençait la vie de mon frère, la vie de ma sœur, j'ordonne au nom de Jésus. Sors! Je dis sors! Je commence à chasser tout esprit qui influence ta vie, qui n'est pas l'esprit de Dieu. Sors. Je dis sors. Tout esprit qui te rend captif. Oh, nous allons rendre sous l'emprise. Et là, comme on m'a dit, nous allons donner ce qu'on est bima la vie. La vie est bima la vie. Et bima la vie. Et bima la vie. Dans le nom de Jésus, qui te donne la paix que le monde ne donne pas. Tu veux que tu répètes après moi. Wankolo Yesu. Wankolo Yesu. Ngai mwana. Na pusani ne pukena. Tata. Sungama. Eloko nyonso. Molimo nyonso. Oyo ezali ko exercer. Influence moko. Na vie nanga. Eza yote. Nazo renoncer nango. Nazo boyango. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Bima la totolanga. Bima la boyi.
te. Na bomoi nanga. Na foyer nanga. Na bana nanga. Na libota nanga. Na pesi mitindo. Na kombo na Yesu. Bima! Bima! So! Oh, Saint-Esprit. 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 Touche maintenant. Saint-Esprit. Touche maintenant. Le consolateur. Le restaurateur. Touche. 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 Nous acclamons le Seigneur.